Dan hebben we nou de studio vol acteurs, zei ik, krijg ik al even. Drie gasten van toneelvereniging Het Mat Kennen. En zat ze op de website zelfs zissen op, is dat een geerstalling van creatief talent uit Broeksterwoord en de Vallon. En ze winnen hier omdat ze in maart haar nieuwe voorstelling Verstroen spelen. En welkom alle keer als eerste. Dank. Leuk dat je hem er binnen. Je speelt alle keer ik een rol in het stuk, maar je hebt ik een rol bij de vereniging. Kun je hem zelf even vaststellen als je hem zelf en daarna als je hem personage. Nou, zullen we daar eens beginnen bij Ja, is best. Oh, ik ben Sitse de Boer. En ik heb bestuurlijke functie in het Mat Kennen. En acteur vanzelf. Dus lekker druk, lekker bezig. Zin om. En wat voor personage bist in dit stuk? Ik ben in dit stuk een streuper. De streuper. Een streuper, ja. Nou, dan gaan we Den Jonk en waar gaan we daar? Nou, ik ben Anna Heidstra. Ik kom in tegenstelling tot de meeste spelers net uit Broeksterwoorde de Vallon. Ik kom uit Waterswoord. Ik ben een zogenaamde gastspeler. Waar ik heel blij mee ben, dat mij mee dwang. En ik speel nu voor 2e mei in Broeksterwoord. En ik mij Marianne speel je, de verpleegkundige. De verpleegkundige Marianne. Nou, ben benieuwd. We gaan eerst natuurlijk even een beetje naar het verhaal. Maar ik net de volle verklappen vanzelf. Nee. Nou, dan hebben we nog hier links van mij, ik nog, Orne. Anne, wat is het? Orne de Jong. Orne. Ik had eigenlijk een functie in het bestuur. Ik maak de taak verricht als voorzitter. Daarom zet ik hier natuurlijk heen. Dat is maar een beetje onderscheid bleef. En ik maak hier de vertolking van de boer Gerbrand. Gerbrand, nou. Hebben we dat al even vastgesteld. Waar gaat het stuk over? Nou, ziet ze. Nou, het steek hier door jouw vrouwje die wil graag die zullen een weekendje voort. Die wil een gezellige jongen hebben. Ja, en die rennen vast en dat komen ze, maat ze ergens verplicht de nacht erop brengen. En daar komt het net helemaal goed mee. Ze komen van alles zien. En dat is nog wel een steekje van een beetje spanning. Oh, nou die spanning, dat spreekt me wel aan. Ja. Anna, wat voest dan in dit stuk? Wat is de moeilijkste scène? Of de mooiste scène misschien om te spelen? Zonder dat je de volle verklapst vanzelf. Nou ja, zonder dat ik de volle verklappen wil, is het een stuk met een heel mooi opbouw, waar een heel veel spanning in zit. En de rustige scènes zijn soms ook wel lastig, maar de spannende scènes, dan wordt het al wel even... wordt er wel actie vregen en we tempo maken. Dus dat is wel van het publiek, maar ook voor u als spelers ben dat altijd wel de momenten dat we denken van nou moet het wel gebeuren. Ja. En als dan want ik heb alles bij hem op bezit West bij een toneelstuk. Ja. Dat daar ga ik heel bot laken. Dit klinkt meer als een heel spannend stuk. Hoe kiezen je hem nou zulke stikken? Ja, het is natuurlijk altijd een keuze. Die hebben we hier een kaartcommissie en die krijgen steken. En die leiden steken. En dan is het ook de regisseur nog die zei van die komt wel een beetje op. En ik denk persoonlijk dat de vereniging waar we in spelen, dat die wel een vereniging is ergens is een beetje van dat we net een vereniging zijn van kluchten. Daar ben we ergens net goed genoeg in, zeg ik altijd. We horen meer van een beetje drama, een beetje spanning erin horen. En ik denk dat de kwaliteit dat bij deze vereniging heel erg aanwezig is. Ja, de vorige keer weer het stuk zoekelade. Hè. Daar ga ik wel om laken, maar er zit natuurlijk ook weer drama in. En zo. Dus dat... Ja, maar je zit ook wel steken in West-Heuvelwolle even. En je zal echt met het publiek echt op bepaalde momenten dat ze natuurlijk wel genieten gaan. Maar er zit heus heel leuke steken in dat het echt wel kan. Maar het is wel een steek werd, wel een stukje, wel een stukje spanning in opgebouwd wordt. En hoeveel voorstellingen zul je hem spelen? Want de eerste is op 1 maart, hè, heb ik 1, 2, 18 jaren en er komt een extra draai bij 16 maart. En dat komt omdat het al heel goed erin is. Ja, zonder we er eigenlijk over spelen hebben in de eerste 4 jaar in een luchtverkoop. Dus we moesten er een extra jongen bij zetten. Dus toen is de keuze op 16 maart vallen. Dus. En dat gaat eigenlijk heel goed, gelukkig. Ja. Maar ben er nog locaties? Ja. Zeker, ben er nog kaarten. Ja, zeker. Ja. Als mensen een kaartje gaan willen, waar kunnen ze dan meer informatie vinden? Op uw website natuurlijk, www.hetmatkennen.nl en daar kun je de kaarten krijgen. En dan
kun je dat gewoon bestellen online. Nou, je maakt dan een heel mooi aanbod, want je zei van, nou, het is echt wel leuk als we wat kaartjes beschikbaar stellen, dan kunnen mensen dat winnen. Ja. Dan moet ze in ieder geval een beetje goed opletten, oplet hebben misschien ik wel in dit gesprek. En ze moeten de social media even in de gaten houden, want er komt een stukje van dit interview komt erop. Of misschien ik wat hele interview en daar zit een antwoord in dan. Dus de matmensen, en dan kunnen ze dus bij hem te gast komen. En dat is dan leuk op 16 maart. Ja, de rest van de jongen ben gewoon echt bomvol. En we alleen nog maar roemde op 16 maart. En nou ja, hij heeft nog een uitsmieter of zo. Dan zei ze van, nou, dit is de reden dat je hem hier echt komen met te zien bij Verstroen. Ja, natuurlijk een fantastisch mooie Janne Fort. Mijn Fries kwartier. Dus, ja, want het hele stuk is in het Fries. Het hele stuk is in het Fries. Ja, het hele stuk in het Fries. Ja. Nou, ik wens je hem heel soort willen met de voorstelling. Tegentank dat je hem hier in de studio wien. Het is altijd maar kwart. Ja. Maar we moeten ik net de volle vertellen inderdaad. Dat zijn we al. Dus mensen moeten gewoon komen te zien. Het is in de Piepengeel in Broeksterwoord te zien. Ja, klopt. Van 1 maart al. Tegentank Anne Sietske en Anna